Jan Olderink, de voorbereiding zit erop. Wat is nou het gevoel wat bij u overheerst van die voorbereiding? Nou, ik vond dat we hebben een acceptabele voorbereiding gehad tot Kayseri Spoor, de thuiswedstrijd. We hebben denk ik een redelijke wedstrijd gespeeld. Die met 2-1 wonnen. Nou ja, en dan weten we dat aan het eind, en dat is natuurlijk ook een bewuste keuze, dat dan een Champions League deelnemer komt en een speler die natuurlijk in een grote competitie speelt. Dus ja, goed, we weten wat voorbouw in de voorbereiding zit. Ja. Hoffenheim is natuurlijk de Champions League ploeg die bedoelt waar u 8-2 mee verloren. Dit is Levante. Ja, Die... 8-2. Wat zei ik? 8-1. Oh, sorry, 8-2. Ja, nou, maakt het toch wat mooier nog. En tegen Levante, de nummer 15 van de Primera Division. Wat denkt u dan? Valt het niveauverschil u mee of tegen? Nou, kijk, dus zij hebben een andere type speler. Omdat het is een andere cultuur. Het is natuurlijk wel een van de sterkste competities van, ik denk zelfs van de wereld. Dus als je daar nummer onderin speelt, dan heb je nog een goed niveau. Ik vond alleen dat we de tweede helft daar redelijk tegenaan konden. Ja. Eerste helft? Niet? Ja, weet je, soms zit dat in hele kleine dingetjes wat we niet goed deden. Waardoor er ruimtes ontstaan waar we overal in de problemen kwamen. Wat was de conclusie dat het na 11 minuten al 2-0 achter stond? Ja, dat vind ik wel een goede vraag. Want op de bank, zo'n Hoffenheim zit ergens nog in je achterhoofd. Hè. Je weet dat je volgende week begint de competitie. Dus het laatste waar je op hoopt is nog een flater. Dus dat spookt dan wel, moet ik eerlijk zeggen, door mijn hoofd. Laten we in ieder geval... Dat zal toch niet weer? Nou, dat wel, ja. En dan voornamelijk naar de jongens. Ik bedoel, ze werken hard en... Ja, mentaal is het toch wat fijner als je een goede prestatie levert. Gaat u nou met een zagarijn beginnen aan het begin van de competitie? Nee, want ik heb dat net de jongens ook gezegd. We hebben een kleine aanpassing gemaakt tweede helft. En ik denk dat het voor iedereen in deze fase ook heel even goed op de goede knoppen drukken is hoe we uiteindelijk gaan spelen. En ik denk dat we de tweede helft hebben laten zien dat we wel heel dicht tegen dat niveau aan zitten. Ja, wat is de kleine aanpassing waar u op doelt? Ja, dat is voornamelijk het gaat niet alleen om spelers, maar voornamelijk om hoe je staat op het middenveld. En wat was dat dan? Nou, dat we de eerste helft wat probeerden dat kantelen, zoals dat heet. Hè. Dus met Michel en Morten. Dus dat Michel iets naar rechts zou zakken en Morten wat meer centraal zou komen te spelen. Omdat we dan die twee spitsen wat zekerder konden verdedigen. Maar ja, als er dan allemaal ruimtes ontstaan, dan is dat wat lastiger. Hè. Dat heeft dan niet eens met Morten te maken. Dat is gewoon de afstemming in het elftal even. En de tweede helft zijn we gewoon op een wat simpele manier druk gaan zetten. Het seizoen begint bijna. Op dit moment is er qua spelers niet heel veel gaande, behalve bij Henk Veerman. Wat verwacht u daarvan? Ja, kijk, het enige wat Henk speelt natuurlijk al een hele tijd natuurlijk. En ik heb hem nu meegemaakt op de training. Dus ik vind dat zijn houding uitstekend is. Maar in de voetbalrij gaat het zoals het gaat. En nou ja, er is interesse voor hem. En nou ja, we hebben eigenlijk in samenspraak gewoon gezegd van we zetten hem even on hold. En als het allemaal niks wordt, dan sluit hij gewoon weer aan. Dus... Wat hoopt u dat er gaat gebeuren? Dat hij blijft? Ja, ik weet je, er zijn nog meer spelers waar de kans is dat ze nog weggaan. Dus speculeren is niet voor mij, vind ik op dit moment. Nee, maar waar hoopt u op? Nou, wilt u graag dat hij blijft? Hoe gaat dat? Hoe gaat zoiets? Er zijn een aantal spelers die de kwaliteiten hebben om eventueel nog een volgende stap te maken. Dat hoop ik allemaal niet. Maar dat hoort bij de voetballerij. En wat er in de toekomst gebeuren zal, dat zullen we gewoon moeten zien. Hij heeft niet gezegd van ik wil eigenlijk graag dat Henk Veerman blijft. Ja, maar er zijn meer spelers waar interesse voor is. Hè. Dus als ik overal zeg van ik hoop dat die blijft en die blijft. Het feit is ook dat Heerenveen bestaat uit het opleiden van spelers. Of spelers die weggaan en die verkocht worden. Ja, u bent dan niet een trainer die gaat stampvoetend naar de directiekamer toe gaat en zegt van ja, hallo, leuk en aardig, maar de competitie begint volgende week. Ik wil dat mijn spits, die misschien ook wel aardig wat minuten gaat maken, die moet blijven nu. Nee, maar ik denk dat wij een hele volwassen manier met Gerry Hamstra de overleg over hebben. Ik denk ook niet dat Heerenveen een club is waarbij stampvoetend
in de gang moet gaan staan. Maar ik denk dat je daar gewoon goed overleg over moet hebben. En dat hebben we. Dus wij zitten wat dat betreft in een heleboel dingen gewoon op één lijn. En dat hoort bij de club Heerenveen ook. Maar kunt u misschien aangeven in hoeverre er concreet nog wat speelt, behalve Henk Veerman? Dat u zegt van nou, ik wil er misschien nog wel bij hebben of ik ben bang dat er nog wat weggaat? Ja, maar wij hebben wel, en ik heb natuurlijk ook mijn mening gegeven over de samenstelling van de ploeg. En waar als er mogelijkheden zijn waar we nog versterking kunnen halen. En waar is dat? Ja, dat... Gaat u mij niet vertellen? Nee. Jammer hè? Ja. Dat zou wel leuk zijn. Hè? Nee, maar je hebt het heel veel geprobeerd, dus ik vond het wel goed. Dank je. Ja, okay. Goed zo.